Mooi fort. Majater. U denkt vanavond maar even bij het vierjappen kijken? Jazeker. Het is een Friese sport, dus ik was benieuwd naar wat we hier te zien krijgen. Want waar komt u vandaan? Ik kom uit Schonebeek, Drenthe. En heeft u dan verder ook iets met vierjap of is dit de eerste keer dat u hier naar gaat kijken? Ja, dit is de eerste keer dat we het echt live meemaken. Ik heb het op tv natuurlijk wel eens een keer gezien, maar live is toch weer een andere beleving. En hoe bevalt het tot nu toe? Ja, heel leuk. Ik vind vooral om te zien hoe ze de aanloop nemen en hoe ze zich voorbereiden. Ja, dat is wel leuk om te zien. Je denkt, je wordt ook maar even naar het vierjappen toe? Ja, dat lijkt me wel even leuk. Ik kom hier in het kwakkende dier even in de regel. Ja, ik was in januari, dus mooi tegenbij. Ja, want ik zie je mijn papiertje in de hand. Wat hoor je daar krijgt op bij? Ja, de afstanden en dat probeer ik wel goed te doen, zodat ik wat actief volgen. Ja, ja. En wat is volgens jou nou het meest spectaculaire wat er kan gebeuren op Sint-Janne? Ja, uiteindelijk als het hem uitklemmen en goed uitsprong gaan. Ik kom wel voor veel jaar mezelf. Het wierd worden, dat is net interessant. Goed in de stad, zit zeker goed in de stad. Auto een beetje recht, blijft wel,